Zondag 10 januari vond het traditionele nieuwjaarsconcert plaats van de KTVM. Dit keer in samenwerking met Delstars. Goedemiddag dames en heren. Mag ik u namens het bestuur van de beide ensembles, het orkest, het koor, namens de dirigenten en namens alle leden, alvast een heel gelukkig nieuwjaar toewensen. De uitvoering die plaatsvond in de Dominicuskerk in Tiel werd bezocht door zo'n 300 belangstellenden.